Ronnie Rossig. Johnny Rossig. En ik ben Tony Rossig. En ondergetekende Donny Rossig. Ja, we zijn er eigenlijk heel trots op. Nieuwe single, Kom maar uit de kast. Kiekeboe. De single die gaat over onze neefje Jeroen. En die zat zo in de kast, hij kreeg het zo benauwd. Dus we hebben het deurtje opengetrokken en gezegd, kom er maar uit. Ja, hij zag het licht weer. Dus ons neefje is nu ons nichtje. Ja, echt waar. Ja. Ja, je kunt op YouTube kun je kijken. Gebroeders Rossig, Kiekeboe, kom maar uit de kast. We zijn een een-eigen vierling. Dus heel speciaal in Nederland. Want het komt niet veel voor dat een vierling ook nog samen op de bühne staat. Ik geloof dat wij de enigste zijn. Dus daar zijn we ook heel erg trots op. En dat gaat eigenlijk steeds beter. Toekomstplannen, ja, Carré, dat is wel de bedoeling. Dat we dat een keer met z'n vieren gaan verwezenlijken. Carré helemaal vol, hè? Ja. Nou, we schrijven eigenlijk zelf de nummers en bedenken de clip erbij. En we doen eigenlijk alles zelf. Onze moeder zorgt voor de kleren, hè? Onze moeder zorgt voor de kleding. En pa zorgt dat we er netjes op staan. En we zijn weer naar de kapper geweest dit jaar, hè? Ja. Ja. Dus we staan er weer netjes op. Ja, Weer een frisse look. Hè? En toch allemaal dezelfde bril gekozen? Ja, nee, dat heeft ons moeder gedaan. Hè? Ook dezelfde Dus, ja, dezelfde sterkte ook. Ja. Helaas. Kiekeboe,